krijgen we Femke Kok voor de camera. Volgens mij Jurk gaat daar in de in. Kom. Daar komt ze. Mag ik u één vraag stellen? De race van Femke was uniek. Jim Femke Kok voor de koning. We gaan er nog net. Wie hebben we daar? Helemaal niks. We waren net in beeld, denk ik. Daar is hij hoor. De aanhouder wint. Mito Doro zit er in de krant en dat betekent legendarisch goud. En waar ik van legendarisch goud gie, dat is vanzelfs. Ja, dat is dus Femke Kok. Hoe zoek het maar eigenlijk in? Dat is natuurlijk de vraag. Dus Joert, beziet je wij zo dicht mogelijk bij Femke Kok te komen. Ja, dat is natuurlijk dreig om Femke Kok te vinden, want ze zit natuurlijk een beetje in zo'n Olympische bubbel. Ze reed meerdere afstanden, 400, 1500.000. Krijg haar maar eens te spreken dan. Maar we bezieken het wel en daarvoor gaan we eerst naar het Olympisch dwarf, want ja, daar zitten toch al die sporters. Ja, daar zitten ze al, dus daar zou het al wel wezen, matten. Hier zitten alle sporters, maar dat is juist ook dat het behoorlijk maar veilig is. Dit wij juist dat er alweer horen. Nee, even met je mijn posten. Misschien, we zijn natuurlijk op zoek naar Femke Kok. Maar misschien kom ik nog wat andere sportjes tegen. Hier in wel hier en daar nog eentje doen. Maar wat, dat is wel scherp. Ik zeg daar Bob hier in één keer Team NL op doeken, maar ik moet wel eerlijk zeggen, ik vind wel wat sneuliedjes aan. En dan ergens Bob in het hoekje. Team NL. Maar het gaat natuurlijk om de sporter die we vinden, matten. Ja, Femke Kok. Dus we zien hier nog even een rondje hieromheen, maar we komen heel dicht dichterbij. Daar is de ingang van het dorp. Dus kwamen een bus komen, er werden alle sporters er uitzet. Ja. Er zijn er al je fans omheen die een handtekening halen willen. Dus zo op zich wat wijzen dat je hier haast misschien het een en ander uitzet wordt. Ja, het is gewoon een matchje dat er in de elk komt eigenlijk, zo simpel is het. Filmen nog feesten. Daar is hij hoor. Dit is de Itzhak de Laathelm, hè? Ja, dit is speciaal voor de Olympische Spelen. Een klassieke brullende leeuw, dat is al zo vaak gedaan. Dus laat ik hem een beetje out of the box doen met een pizza in zijn bek. Ja, weet je, zolang mensen er naar kijken en ze krijgen een glimlach op hun hoofd, dan ben ik al blij. Ja, dit is weer een creatietje waar ik trots op ben. Ik hoop echt dat het 3 keer een scheepsrecht is. En dat we gewoon met die relay gewoon eindelijk die welverdiende medaille gaan halen. Ja, dat wie Itzhak de Laat, die komen we dan bordje in hier. Machine helm, hè? Machine helm, Mooi verhaal is dat, hè? Ja, Ja, dat is prachtig. toch wel uniek, hè, dat je je eigen helm opwint. Maar geen Femke, Je Femke, nee, de aanhouder wint. de aanhouder dit. Dat denk ik. We gaan nog blowen op ziek. Daar komt wel de coach aan, dus we zijn al heel dicht dichterbij. Ja. Dat is weer een stap dichterbij. Ik heb wel even hier, hè. Gerard, zou ik een vraag mogen stellen? Nee? Over Femke? Helemaal niks? Ze ben net heel happig, hè? Dat is duidelijk. Dat wordt nog een beetje een uitdaging, denk ik. Ja, Als maar ik het dit zo jet bij het leven van de sportverslagjouwer. zie. Ja, Want Doos krikt van het antwoord nee, maar ik vind... nou, ik schrik er net van, maar ik snap het wel. we komen wat dichterbij. Ik krijg de Laat al even. Dus misschien, ik krijg Joy Beunek al voor het fietsen. Ja, Nou ja, misschien al een oren treffen, dat ken ik, hè. we staan hier nou ja, 3 uur ongeveer. Toch, de post. Nog heel niet niks. Femke Kok. Nog heel niet, maar ja, de coach dus haast wel. Maar die woont net. Tje, wie hebben we daar? Op het fietsje? Op de fiets. Hollandser dan dat kan het niet. Wordt het niet, hè? Schitterend. Is dit een ding voor de hele Olympische Spelen? Nou, nee, we hebben meerdere fietssleutels die moeten we inleveren. En dan, als je fiets wil, dan kun je een sleutel aanvragen en dan die op struin. Ja, dat komt direct nog gewoon en dan doe je een bakje koffie in het centrum. Nee, deze heb ik net zien. Grauw, wens ik het Marijke Groenewald een soort succes op de Olympische Speelmatch erin van. Nou, je best genoeg. Ik heb wel een spandoek zien die ze in de strip te zien, of zetten in. Maar deze zie ik nog net zien, dat is wel heel leuk. Maar dat het dwarf dan ook nog heel erg mooi leven, dat is natuurlijk helemaal heel speciaal. Nou is het watje op Jorrit, want die komt direct naar hond. Ik zie het. Ik denk dat Jorrit daar al is, dus ik denk dat we die kant haast op kunnen. Het waren net in beeld, denk ik. Nee, die is bang voor de camera, denk ik. Precies. Is Jorrit direct nog even krijgt, 2 seconden, zo krijgt hij mooi. De geniest van eer naar eer. Komt op mij, hoe is het lekker in die vel, klopt dat? Ja, ik heb nou weer zin inderdaad. En het gaat wel lekker en ja, het is gezellig. En nee, maar het ritme gaat gewoon goed. En ja, ik heb er gewoon zin in. Ja. Ik hoop gewoon een hele mooie ritdel te zetten. En ja, ik ben uit wat de concurrentie doet. Maar ik mag vooral op mezelf focussen en zelf een mooie ritdel zetten. Hoi. Op zich troffen we dat even, maar Groenewoud die daar omkwam en dat Bergsma er ik nog bij weer. Dus Die een goede score. we hebben staan ervoor als al die Friese sporters op beeld. Maar we missen eigenlijk, ja, we missen nog een peer, maar we missen diegene waar we nou muziek binnen. We gaan er nog net. Mocht ze winnen, dan komt er een huldiging.
ja, En op een huldiging? Zong je toch sinds? nou, ja, dan ben je er gewoon bij. Dus als ze een medaille pakt, Joen, dan ja, is er misschien een kans dat we haar Joen derde ontreffen kunnen. Maar ja, wie weet. En dan zie ik je morgen verder. En dan in één keer met Femke Kok twaalde en dat betekent dat ze huldigen werd in het Team NL-huis. Ja, we zijn niet eens bellen dat die huldiging in één keer op sleeptouw zet wordt nou. Dus wij met mannenmacht squan, jas aan. En dan weet ik helemaal net hoe let op die huldiging is. Het kan nachtwerk worden. Maar de grote vraag is natuurlijk... Krijgen we Femke Kok voor de camera? Nou, maar dat was ze. Die vrouw die alles regelt, die zei, je krijgt net te spreken. Maar Willem denkt van, ja, hou eens even. Ja. Dat geven we wel. Ik ben opgegroeid met nee heb je en ja kun je krijgen. En nee is eigenlijk geen antwoord. Nee, dat is voor Willem Een uitdaging. Ja, een en daar uitdaging. hoor ik van. Je dacht misschien toch in bij de huldiging. Ja, dus zo eerst misschien net en toen op les toch wel maar weer wel. Dus ja, we ben je krek heel snel nog weer heen rijden. Nou, ze riet een top-tiet, dus meer koers zij er net van Mijntje. En ze had alles jong wat ze dwaan koen. Zij met het dwaan. En wij kennen niks meer, alleen nog maar spanning. En op Olympische Spelen gebeuren de gekste dingen, maar dit weer fantastisch. En nou is het gewoon een kwestie net ziek worden. Dus ze zou hier net te lang omhingen bij het Team NL-huis. Maar ja, we moeten het ook wel vieren. We schreeuwen bij Femke Kok. En we hebben een fantastische race gezien vandaag. Waar we een sublieme kok zagen die een fantastische 1-12 reed. Dan komt je weer binnen. Mag ik u één vraag stellen, meneer de Koning? Wat vond u van de race van Femke? Van wat, sorry? Wat vond u van de race van Femke Kok? Nee, de race van Femke was uniek. Zo vlak boven haar PR op een laaglandbaan. Dat was niet te verslaan. En daar kwam Jutta eroverheen. Het was bovenmenselijk. Het was allebei fantastisch wat we gezien hebben vandaag. Dank u wel. Je komt er altijd bij, no? Willem die pakt in één keer de microfoon, die zei ik ga naar de koning. Ik denk, wat doet hij? En hij gaat gewoon naar de koning. Ja, hij zei, morgen is de beste Willem. Dus hij denkt, ik wil even op de omroep, maar dat snap ik wel. Dat geeft Femke Kok maar wel de koning. Ja, maar die telt toch ik mooi. De day after de huldiging, een volle koning sprutsen, maar net de koningin van het IS, Femke Kok. Nee, die komen we net te pakken krijgen. Er komt dus jeder bij de koning als bij Femke Kok. Dat is nou wel duidelijk. Ja, we gingen gewoon verder. We gingen gewoon verder op de ziekdag. Totdat we Femke Kok gaan. We komen heel dichterbij. Wij denken, we moeten maar even de sterren in jongens, want die sporters, ja, die heb ik gewoon vrij hier. Misschien struinen ze daarom. En in Milaan kan het samenwijzen. Dat is nou sporters in het lieverenst. Ja, of misschien zelfs de Nederlandse sporters op de fiets. Wat doe je? Dit is hartstikke leuk. Mr. Shen, wie we daar op sightseeing tour onttreffen. Anna Boersma, hoe is dit voor je? Ja, heel bijzonder allegaar. Ja, heel leuk. De hele sfeer, de ervaring, alles. Ik weer, toen ik heen ging, een beetje zenuwachtig van hoe zal het wezen, hoe is het dorp. Ja, ik mijn drive vinden, maar ja, dat is nou wel allegaar zakken en ik ben volop aan het genieten. Als zij maar gewoon lekker geniet, dan is er ontspanning en dan kun je hele leuke dingen laten zien. Ik in de stad dus, geen Femke Kok, wel Anna Boersma. Ja, wat moeten we nou eens? Ik denk dat we misschien toch maar weer rond naar het Olympisch dorp maken, want tegen doen toch al die sporters om. Waar wit? Een zilveren medaille van Femke Kok. Nou ja, een mooie Friese prestatie. En dan denk je, dat is dus de nota de jinnige Friese medaille. Maar dat is dus net helemaal weer, want wist u de kijk Sint-Lievron? Tineke den Dulk heet ze. Jeren in Lauwert wennen. Nou zit ze hier in België en als ze in België zit, begint ze ook nog Fries te praten. Ja, en ze hier haar medaille dus bij haar. Dus we hebben onze allereerste medaille zien. Van dichtbij. Ik ben al, ik denk al 6 hier nou in België. Maar ik kom gewoon uit Lauwert. Dus, en uiteindelijk nou dan een medaille won bij de mixed relay, met mijn team in België.
Ik zie een liedje randje, die kun misschien wel niet erin zijn. Want, Ja, je weet het maar nooit. Wie weet. Je weet het maar nooit. Willem, volgens mij zit er. Nee, je begint erin. Wat? Dit komt ze. Askom, ik hoor jou staan. Lokweeskaller is. Ja, dat is eerst maar eens even. Femke Kok, hoe is het, Mori? Ja, wel prima. Ja. Een zilveren medaille, hoe veelt het voor die nog? Ja, nog wel een beetje stoer, omdat het zat dicht op elkaar ziet eigenlijk. Maar ja, ik heb mijn beste race gereden en dit is wat het is. En nu moeten we nog verder naar de volgende afstand. Hey, wij ben ik bij die huldiging. Kerst dus nog eens heel even meenemen, want er kwam een soort op jou. Ja, heel veel mensen en echt super lief dat ze daar al je voorbij komen. En ja, het zal nooit gejuicht, dat heb ik nog nooit yet. Dus wie heel speciaal om daarbij te wezen. En echt super mooi dat ze dit ik doen. En ik zeg een beetje dat we daar verloren in, het is wel echt iets wat ik wel zetten ha. Ja, zeker. Ja, wist, ik heb gewoon alles eruit halen wat erin zit. En Jutta, die had ik echt de race van haar leven. We hebben elkaar echt naar een heel hoog niveau gebracht. Dus ja, daar kun je dan ik wel werk trots op wezen. Ik zal je net langer steuren. Heel soort succes op de 400 meter. Dank je. Succes. Bedankt. Het is slagen. Via de Kening, via een Frieske Belg, mooi een bronzen medaille. Via Groenewoud, Groenewoud, alle je namen. Die zal ik toch Femke Kok. Hoppatee. Doei!